Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs in het kwad. Goedemiddag. Directeur Robert Veenstra van Sportclub Heerenveen moet tot motie komen bij de Raad van Commissarissen van de club. De directeur het wedden op de wedstrijd in Harkemasse Boys. De uitslag is er goed en hij won in mei €390. Ik de KNVB het Veenstra aansprutsen op zijn handeling. Wat verwacht je nou van de jong van de wedstrijd? Ik denk toch zij zien. Dat zei Veenstra voor de wedstrijd in Harkemasse Boys die. Later vertelde de journalisten van Omroep Friesland dat hij die gok ik dien hier via het wetkantoor Unibet. Ik heb €4 inzetten en €390 woen. Ik heb in 90% van de gevallen de uitslag goed, zo vertelde de directeur. Na onderzoek van de omroep naar eventuele strafbericht van deze feiten bij de KNVB en na contact met de voorzitter van de Raad van Commissarissen kwam Veenstra op zijn woorden waarom. Dat hem gaat om grapke en hij had er nooit op wedstrijden gokt. Toch liet de voorzitter van de Raad van Commissarissen het er net bij zitten. Ik zou er voorstander van wezen en ik voorstel van het land, denk ik. Dat wedje willen op Feyenoord. Nou ja, wie ben wij dan om te zeggen dat ken het. Maar de sportclub zelf, Heerenveen er zelf weer eigenlijk een onderdeel van is. Ik bedoel, maar dan denk ik dat we dat gewoon verbieden moeten. Wils de economische motor sputtert, beleven ze bij de economische opleiding in Friesland toptijden. Studies hebben er dik 30% meer studenten bij kregen. Weer zullen nieuwsgierige tijden voor de economiestudent. Die is het akkoord dat vannacht sletten is door de aanpak van de Europese schuldencrisis. Grote vraag is of er meer economiestudenten binnen troch die crisis. Ik denk het zeker wel, maar met name ook vanwege alle media-aandacht. Dat studenten of aankomende studenten ook zien van er gebeurt wel heel veel in de internationale setting. Dat is eigenlijk wel een heel interessant veld om in aan het werk te gaan later. Burgemeester Bert Middel van Smellingelaan houdt ermee op. Hij werd op 1 januari die graaf bij het weddenskip Noorderzeilfest in Greenslaan. Op 1 december is Bert Middel 6 jaar burgemeester. Dan houdt hij op, want hij wil nog graag eens wat oorstwaan in het Ipenbier bestuur. Zijn beneming tot die graaf komt voor rietsleden net heel dol als een verrassing. Doet ze hem voordragen woon voor een tweede termijn als burgemeester. Hier al onjoen dat er om hem heen censuur voor een orenbaan. Middels die bekend als een burgemeester die het graag onder de mensen weer. Inwoners van Smellingelaan zullen hem herinneren vanwege zijn strenge alcoholbeleid en dat er hem inzetten voor het bijzonder onderwijs. Frisia maakt gewoon trokje, maar de zoutwinning in West-Friesland. Dat ziet hij in een brief die minister Verhagen van Economische Zaken door het tweede keer bestuurd heeft. De zoutwinning wordt wel verplaatst naar het waard, maar dat kan op zijn betiest in 2016. Ontiteit, maar de winning in de omkrieten van Slappeterp trokje, zo oordeelt Verhagen. Hij schreef dat Frisia ree is €15 miljoen in de gebiedsontwikkeling te steken als compensatie voor de Wijndelgong. De Friese restaurants maken een vermelding in de top 100 van het blad Lekker binnen bij de Klom in die list. De heren Verharingsma in Lauswold is van het 52e naar het 44e plagien. Lekker is lovend oer alles wat hier uit de keuken komt. Vrouwtje staat in Riepskerk is van 60 naar 60 hier. Een heerlijk adres, vindt Lekker. Sven Kramer kan het wachten zijn comeback te maken op het Nederlandse ijs. Over een weekend dacht hij mij aan het NK afstand. Als de 5 kilometer bij dat NK op 10,5 goed rint, wil Kramer ik de 10 kilometer rijden. Dat zei er van de middag bij de presentatie van zijn TVM-ploeg. De sponsor maakte op het haatkantoor in Hogeveen bekend nog 2 jaar terug te gaan met de retrietploeg. Het is natuurlijk wel belangrijk om een soort van continuïteit te hebben in doelstellingen. En als we nou alweer bezig zijn met de maaien van hoe komt het voor volgend jaar. Ik heb natuurlijk zelf nog geen definitief afspraak met TVM, maar we hebben wel de intentie om op terug te gaan met elkaar. En dat jouwt wel een goed gevoel. Kramer had oorlijke blessure west en is stapje voor stapje dwaande met zijn rentree. De bijen van basisschool de Mierskip in Boetenpost binnen vregen om het mooiste watersquad van 2011 te kiezen. Een kar uit 50 spultjes. Even net rekenen en schreeuwen, maar watsie, hondenskwaliteit. Maar het nijste, het mooiste watersquad. Op OBS de Mierskip in Boetenpost een serieuze zaak, want de squal is met 3 oren in Nederland uitzocht om het mooiste watersquad van 2011 te kiezen. Hoe vies dat? Ja, leuk, maar hoe is net de hele tijd te werken en zo. Dus dat is best wel leuk. Op 9 november wordt de landelijke einduitslag bekendmaken. Het waren er nog. Joen, flinke opklarings. Vannacht neemt de bewolking weer ta, de wind jouwt hem del en het wordt een graad 8. Morgen rustig waar, een protte bewolking, maar ik wat zinnen, het wordt 15 graden. En de zuidwestenwind is zwak. Jongens en nachts mist of dichte mist. En dan zag je deze kwartiertjes, dadelijk eens naar Heer en naar Check. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.